Hier in Drachten binnen de bouwvakkers drokdwaande met de nieuwe flat onder de Nachtegaalstritten. Maar het baat hield iets vaker dat er net meer genoeg werknemers beschikbaar binnen. Veel te weinig mensen op dit moment. Echt duizenden te weinig. En we zijn dus als sector gewoon te laat begonnen met het opnieuw aannemen en opleiden van mensen. Het tekort aan bouwvakkers is ontstaan doordat de economie weer op gang kwam is. Werkjouwers zitten intussen met de handen niet hier. Ik vind dat het zwaar is, ja. Want ik vind, als ik zie wat er in Peri gebeurd is met de werknemers die de bouw verlitten hebben. En met name, ik had zelf ook meemaken dat er hele goede metselaars voortgang binnen. En die een oren baan opzocht hebben. Dat vind ik zwaarlijk. Morgen dan zullen werkjouwers en werknemersorganisaties om tafel om te onderhandelen over de CAO. Een goede instroom van nieuwe vakmensen staat daarbij hoog op de agenda. Het zal echt nodig wezen. Werkjouwers moeten nog echt lef tonen, ballen tonen zoals we in de bouw zeggen, om te investeren in nieuwe mensen en daar gewoon perspectief aan te verbinden voor die mensen. Het werk kan aantrekkelijker maken worden door bouwvakkers toch groeimogelijkheden te aan. Maar ook door hogere salarissen. Op zich is dat net een verkeerde zaak. Alleen het moet ik ergens weer bij komen. En de vraag is al gesteld waar ik ben. Nou, ik ben een onderaannemer. Wij moeten het hebben van de aannemers. En de aannemers moeten het weer hebben van hun opdrachtgevers. Nou, als die alles krijgen wat ze krijgen kunnen, dan is dat natuurlijk niks mis mee dat alleen goed betalen worden.